Ik was eigenlijk 13 jaar en ik was redelijk heel actief als kind en moest ergens iets vinden om mij te kunnen uitleven na de schooluren. En ben dan terechtgekomen in een kleine club aan de Vaart van Leuven, Defcross. Ben daar begonnen met eerst Engels box en kickboksen. En sindsdien ben ik eigenlijk helemaal verliefd geworden op deze sport die ik nog steeds oefen, 10 jaar later. Je hoort thaiboksen of kickboksen. Het is niet alleen in een ring stappen en op elkaar slaan, als ik het zo mag zeggen. Het is eigenlijk heel veel meer dan dat. Er is zoveel respect en tegenover de tegenstanders, tegenover de trainers. Wat we voor elkaar doen om elkaar te motiveren. En ja, even goede vrienden na de wedstrijd. Maar het is gewoon die speciaal gevoel van tijdens een wedstrijd. Van ik ben de betere en dat is eigenlijk de gladiator effect dat je hebt daarin dan in deze sport. Ik heb de wereldtitel gewonnen, 63 kilogram, tegen een Braziliaanse jongen. Dat is hier gebeurd in Brussel en ik heb toen gewonnen door KO in de vierde ronde. Alles wat er is gebeurd in die 10 jaar stormt eigenlijk even door je hoofd. Van amai, ja, het is eigenlijk echt gebeurd en het duurt wel even voordat je het zelf gelooft. Maar dan zeg je natuurlijk heel, heel erg tevreden dat al dat werk niet voor niks was uiteindelijk. Ik ben dus gecontacteerd geweest door een manager van Nederland. Die had toevallig een aanbieding gekregen vanuit Tokio voor een heel groot evenement. En ze zochten iemand van mijn categorie en mijn gewichtsklasse. En hij heeft dan direct mijn trainer gecontacteerd om te vragen of het mogelijk was dat ik daar kon vechten. En we hebben natuurlijk direct geaccepteerd, want dat is een droom die uitkomt. Als je dan ziet een gala tegenover Tokio of in België, hier heb je 600, 700 mensen dat komen kijken. Daar heb je een zaal van 1800 mensen dat helemaal vol zit. Die zitten te juichen en te supporteren, dus dat is wel een heel groot verschil tegenover hier. Als iedereen je komt aanspreken of ja, gewoon je heel tijd supporter terwijl je die mensen eigenlijk niet kent en je zit zoveel kilometers verder vanuit België, ja, dat is wel een topgevoel eigenlijk.